Hey, welkom iedereen. Nou, vandaag ga ik League of Legends uitleggen. Waarom? Omdat heel veel vrienden van mij willen het nu ook gaan spelen. En ik heb zoiets van, ik moet even een gidsje maken om uit te leggen van wat het precies is. Want ze weten eigenlijk niet precies wat het is. Ziet er alleen leuk uit. Ze hebben geen idee wat het is. Dus ik zal eventjes nu even de basis uitleggen van wat League of Legends is. Nou, hier Spanje. Ik ben dan een champion, maar dat zal ik later uitleggen. Wat de bedoeling van het spel is, is dat je deze basis van de tegenstander, die staat hier zo, dat je die sloopt. Als deze vernietigd is, dan heb je gewonnen. Nou, wat er allemaal... Het is natuurlijk niet makkelijk om dit ding neer te halen, want het wordt verdedigd door heel veel turrets. Als we bij de basis beginnen, ik zal even bij mijn eigen basis beginnen. Dan wordt deze verdedigd door twee turrets. Van de Nexus turrets heet deze, want dit is de Nexus. En dat is de tegenstanders Nexus. Twee basistorens. Nog een toren. En dit is, je ziet dat er drie lanes zijn. Je hebt mid, top en bottom. En deze torens gaan niet zo makkelijk neer. Ze schieten ook op je. Ik zal even laten zien ook. Ik zal er even naartoe lopen. Het is de bedoeling dat je eigenlijk één zo'n lane pusht. Zodat je die torens kan neerhalen één voor één. En uiteindelijk bij hun basis kan komen om die te vernietigen. Nou, wat gebeurt er? Om jou te helpen om dit te kunnen doen, is dat er worden minions opgeroepen. Dit zijn de minions. Je hebt de melee minions, die slaan gewoon van dichtbij. En je hebt de caster minions, die staan op een afstandje te schieten. Je ziet ze hier vechten. Nou, en als zo'n healthbalkje op nul is, dan is die dood. En dan drukken ze door of drukken ze niet door. Nou, dit blijft elke 30 seconden volgens mij. Komt er zo'n wave met minions aan. En af en toe zo'n sterkere minion. Maar dit gaat natuurlijk heel moeizaam om zo uiteindelijk bij die toren te komen. En daar kom jij voor in het spel. Jij bent een champion. Jij bent eigenlijk een soort super minion, laten we het zo zeggen. Een element in het spel die zorgt dat lanes kunnen pushen. En ik ben nu Vayne. Vayne is een carry. Dat zal ik dadelijk allemaal uitleggen, want je hebt gewoon verschillende soorten champions ook. Dat maakt het spel zo uniek. Je hebt heel veel verschillende champions. Zij hoort hier eigenlijk ook niet, maar dat zal ik later allemaal uitleggen. Als ik die toren wil aanvallen, en ik ga nu gelijk die toren aanvallen, en ik kom te dichtbij, dan zul je zien. Oh, eventjes hier zo. Dan zul je zien dat die toren veel te veel schade op mij doet. Zie je, die ken ik met geen mogelijkheid, kan ik die toren aanvallen. Wat ik dus moet doen, is zo'n lane pushen. Ik help dus gewoon even mijn minions door deze mannetjes neer te halen. Dat ik dan met een heel leger deze toren kan aanvallen. Kijk, nu ziet dat die toren die schiet op minions en niet op mij. Dus nu kan ik veilig deze toren aanvallen. Je ziet op andere lanes. Nou, bij de lanes gaat het wel goed. Vaak gaat het gelijk op. Maar deze keer zitten we bij mij mee. The dark should fear me. Nou, ik zal dit spel even doorspoelen. Door te laten zien wat er gebeurt als ik doorpush. Thank you.
Nou, daar ging de laatste toren van deze lane. En wat er dan nog gebeurt, is... Ik sta nu eigenlijk in een basis. Maar dit is een custom game, dus er zijn nu geen vijanden. Maar wat achter deze basistoren staat, is een inhibitor. Dat is dit ding. Wat doet dit? Deze, als je deze sloopt, dan summon jij jouw waves. Kijk maar, nu komen er weer een nieuwe wave aan. Maar dan komen er in plaats van deze siege minions, komen er hele sterke minions die nog sterker zijn. Dan kun je nog harder doordrukken. Dus als zo'n toren kapot is, moeten deze zo snel mogelijk weer kapot. Wat de tegenstander nog kan doen, is dit verdedigen. En dan, zolang ook als het kapot is. Want dan, na een tijdje komen deze weer terug. Torens komen niet meer terug, maar inhibitors komen wel weer terug na een tijdje. Ik zal even één zo'n inhibitor neerhalen, dan kan je zien hoe zo'n grote minion eruit ziet. Een super minion is dat. Normaal kom je niet zo snel zo makkelijk. Normaal had wel iemand je tegen om dit neer te halen. Ja, daar heb ik dus de melding gekregen dat er super minions kunnen komen. En de eerstvolgende wave, kijk hier zit is nog een normale wave. Maar de eerstvolgende zullen de super minions komen. The shadows are to be feared. Ik zal even terug naar de basis gaan. In the dark, all is laid bare. Hier drie melee, drie casters en dan moet super minion komen. Dat is zo'n super minion. En die komt nou op deze wave en niet op die wave. Omdat ik op deze wave heb ik deze inhibitor neergehaald. Als ik hem op deze wave of deze lane had vernietigd, dan zou die op deze lane gesummand worden. En deze minions zijn gewoon heel sterk. En daar kan je nog makkelijker mee doordrukken. Het is een goede tactiek, zodat als je deze hebt, als je deze inhibitor neer hebt, dat je dan andere lanes gaat helpen. Want dit drukt toch wel door, omdat deze heel sterk zijn. En uiteindelijk, ik zal het nu even afmaken. Dan kan je zien hoe het spel eindigt. En dan zal ik de volgende keer uitleggen wat allemaal verschillende champions zijn. Want dat maakt dit spel zo uniek. Dit zijn de champions. Ik heb nu Vayne gekozen. En ik zal dadelijk laten zien wat haar zo speciaal maakt. Nou, ik ga zo die inhibitor neerhalen. Dan is het spel afgelopen, dan heb je gewonnen. Als je team het voor elkaar krijgt om dit gebouw te vernietigen, dan heb je gewonnen. Het gaat nu wat trager omdat ik alleen ben. En ik heb ook helemaal geen spullen gekocht. Dat zal ik dadelijk uitleggen. Of de volgende keer zal ik dat uitleggen. Nou, dan blaast hij op. En dat was het einde van het spel. Dan heb je gewonnen. En dat is eigenlijk League of Legends. Zorg dat dit ding neerhaalt en of neergaat. En je hebt gewonnen. Nou, op naar de volgende les.